dames en heren, vrienden en vriendinnen, hartelijk welkom. Er zijn op Ruigoord potscherven gevonden uit de 11e eeuw. Ruim 1000 jaar geleden woonden er dus al mensen op Ruigoord. Dat is langer dan het hele bestaan van Amsterdam. Zoals u weet is Ruigoord 16 jaar geleden door de gemeente Amsterdam geannexeerd. Voor hetzelfde geld zou je dus kunnen zeggen dat op 1 januari 1997 Amsterdam tot Ruigoord is toegetreden. En daarmee is ons gebied enorm uitgebreid. Met de kraakactie op 24 juli 1973 begon de rijke geschiedenis van het oude eiland Ruigoord een nieuwe en opzienbarende fase. Op deze feestelijke bijeenkomst vieren wij dus het 40-jarig bestaan van de inmiddels geheel legale culturele vrije haven Ruigoord. En hiermee geef ik heel graag het woord aan onze vriendin Hedy D'Ancona, die zo vriendelijk is onze geëerde feestredenaar te willen zijn. En ik geef haar het eerste exemplaar van dit boek. Een praatje zou willen houden, heb ik dat natuurlijk als een groot compliment geaccepteerd. Ik kende Ruigoord toen, nu, al 16 jaar. Dus dat is vergeleken met een heleboel mensen die hier zijn, maar een heel kort deel van de reis. Hoe is het mogelijk, dacht ik, om jaar op jaar, en ik heb het nu maar over 16 jaar, en sommigen van jullie hebben dat al 40 jaar aan de lijve meegemaakt, en ik ben dus nog maar een jonkie. Hoe is het mogelijk dat jaar op jaar je zo'n evenement in Paradiso tot stand brengt? Hoe is het in godsnaam mogelijk dat je door de jaren heen, en ook nu weer, hier binnenkomt en denkt, hoe doe je dat? Hoe organiseer je een landjuweel met zoveel mensen, terwijl het altijd goed komt en terwijl het er altijd zo mooi uitziet? Hoe doe je het? Ik werd een totale bewonderaar van de spanning en het bijzondere tussen de regelloosheid en de perfectie. Je weet waar je naartoe wil, maar je moet rekening houden met stromingen, met golfslag. En opeens is er een golf, en als je die te pakken krijgt, dan word je daardoor opgetild, boven jezelf uit als het ware. En dat vond ik zo'n mooi beeld voor wat de Ruigoorders in al die jaren hebben gedaan en wat ze nog steeds doen. En wat ze zullen blijven doen, rekening houdend met de stromingen en de golfslagen, zullen ze worden opgetild en daardoor een vergezicht verwerven wat vele gewone stervelingen, bureaucraten en politici nooit zullen krijgen. Hartelijk gefeliciteerd!